Ja. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja. Het is nou... Tomketiet. We binnen naar een ballonnenfeest, West. Leuk, jong. Maar wie ik wel een beetje gevaarlijk, want Romke maakt het touw los van de luchtballon en wij zien het erin. Ja. Tomke mandje altijd blier, Tomke meiding krul in het heer, meiding hoentje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. De luchtballon. Romke, Tomke, Janne-Joe en Cornelia binnen op een feest. Een ballonnenfeest. Op een stuk laan staan allejaar ballon. Wat een grote ballon. Die was nog zo groot als uw huis. Nee, ze ben wel zo groot als uw flat. Nee, ze binnen zo groot als de loft. Waar die opblaast, Cornelia? Mijn hele grote moelen? Die had ze net met de moel opblaast, Tomke. Daar zit warme lucht in. Waarom zitten er allejaar touwen aan, Cornelia? De ballonnen mij net samen voortvleernen. Ze zitten met touwen onder grond vast. Zie je hem wel? Ja! Hé! Er zit een bakje aan die ballon. Wat moet erin? Dat weet ik wel. Dat is een koer. Er kan mensen in staan. En dan gaan ze heel hoog de loft in. Ik hou wel eens een ballon in de loft zien. Ah, maar zien. Dat is een mooie ballon. Romke shot een ballon bij allejaar kleuren. Het liep het wel wat op een rijnbogen. Oh, maar wij in die ballon, Cornelia? Ja, dat kost het een hele protte Tomke. Zo volle heb ik net. Oh, spietig. Ik wil extra graag in een ballon vliegen. Ja, krekkers de vogels, heel hoog in de loft. Kom, we gaan verder. Er binnen nog volle meer ballonnen. Ze kuieren bij de ballon los. Er binnen een hele soort. Ballon met mooie plaatjes en ballon met namen erop. Hé! Hé, Mr. Shen, die ballon. Daar staan wij op. Ze sjoggen een gele ballon met fjouwe plaatsjes erop. Cornelia, Janne-Joe, Romke en Tomke. Wat een prachtige ballon. Oh, een Tomke-ballon. Daar wil ik in, dat is leuk. Maar dat kan net. Vjessen tot joer, zei ik om eens. Dan komt er een man oerin. Hij laakt het. Nou, waar hebben we daar? Romke en Tomke en Cornelia en Janne-Joe. Zoen je hem bij mijn mooie ballonsje in? Ga ik die net mooi maken? Ja, prachtig. Maar wij er even in. We willen zo graag met die ballon vliegen. Ja, dat wil ik wel, jongen. Maar je binnen nog wat te liets. Dat kan net. Maar je mag wel even in de koers zitten. En dan maak je ik een mooie foto van je. Ja. Ja, leuk. De man zet Tomke, Romke en Janne-Joe in de ballon. Ik heb er zelfs wel in. Zo, mooi steen blijven. Dan zal ik mijn fototoestel ophelden. Dit is leuk. Dan zitten we toch nog even in een ballon, hè? Ja, maar we vliegen net. Ik wil zo graag de loft in. Net zoals zeuren, Tomke. Dit is toch zeker fijn? Romke denkt nee. Tomke wil graag vliegen, hè? Misschien weet er wel wat. Romke springt uit de ballon. Hij draaft naar het touw dat op een pijltje zit. Hij pakt het met de tosken beet en loekt erom. Hé, Romke. Wat is nou?
Het touw giet los. Romke shot naar de ballon. Nou, kist vleeren, Tomke! De ballon giet omheeg. Oei. En de koer ook. Heger, heger. Ja! We gaan de loft in! Oh, leuk! De koer giet nog wat heger. Maar dan is het boem, ho. De koer giet scheef. Hij valt op een side. En Cornelia, Tomke en Janne Joe ik. Ze rollen oerkoor heen. Auw! Auw! Die voet! Cornelia, doe laat op mijn voet! Cornelia giet gauw steen en loekt Tomke en Janne Joe uit de koer. Ze ben al je wat wiet om een hoos. Ze ben zo schrokken. De man van de ballon komt er draven. Hij pakt het touwbeet en zet de ballon weer vast. Hoe goed dit nou is het touw losgien? Romke zaait neer. En de oren ik net. Ze ben blij dat ze weer op een groen steen. Ballonvleenen is net zo leuk als ze tocht hien. De man zet ze op de foto. Voor de koer. Want ze willen er net weer in. Matje Marisje. Nou heb ik nog wat leuks voor je. Dank u wel. Dank je. Ze krijgen alle een gele tomkeballon. Een liedsen. Die kan ze zelfs opblazen. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. De wei. De wei is te dik. Er is het heel druk. Moet uitzien, anders krijgt een ongeluk. Pier krijgt een nieuwe zwemtas van zijn mem. Maar hij is er net echt blij mee. Die tas is precies gelijk als die van Marieke. Oh, kist voor nijgen. Dat komt net goed. Lekker. Och, Romke. Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, Heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Zwemles. Shoppier, wat ik hier voor je ha. Een tas? Ja, een nieuwe badtas voor zwemles. Aan de ene kant, je kan een wietenbrut en aan de andere kant, dat kan de droege dingen. Nou, vies dat nou net handig, nou hoe vies hem je? Ja, Marieke had Kreksan hier. En Pieter Ek. En Harry. Ja, dat wordt wel leeuwen. Maar wie een actie van de supermarkt. Ja, voor die zegeltjes, die hek er van sparen. Dan kon ik handdoeken krijgen of een badtas. Nou, dan wist wel een nieuwe badtas staat, dus toen dacht ik nog mij die maar. Dan zag hij die oren vanzelfs ook een tas krijgen. Maar, hoe vies hem? Wel mooi. Kist hem voort mooi aan de zwemles. Gooi ik nou dat oude vieze ding voort. Op woensdagmiddag had Pier en Marieke zwemles. Maar nog een hele sleep oren bij hem zelfs. Maar Pier en Marieke rennen altijd te jaren uit het zwembad. Maar zijn zwemkleer in de hagel naar je badtas komt Pier bij Marieke onderdoor. Ha, die Pier? Oh, hast du ook al zo mooi in je tas? Ja, Marieke die had Kreksan hier op, maar dat had al zo'n tik. Is ze al klaar? Kom er maar even zien. Ik weet net of Marieke van de morgen mooi gaat. Ze vielt haar net zo lekker, leeuwik. Maar misschien verhoort dat wel als ze daar zocht. Is ze ziek? Nou, net echt ziek, maar ze wie wat duizelig van de morgen. En ze hoorde geen eten, dat ik weet net wat er is. Maar zo, ze had de tas al klaar staan. Even zien, ja, een badpak, een handdoek, alles zit erin. Nou, dat had ze zelfs die in, dus zo ziek is ze nou, ik ben net. Waar is ze? Ze ligt in de kamer op de bank.
zet 10 tas hier ek model. Oké. Dan kist wel even bij hasjen. Misschien betinkt ze haar nog wel. Maar Marieke betinkt haar net. Ze vielt haar zo slop als een dwaal en ze had echt geen puff meer om nou nog naar zwemles te gaan. Voor 1 keer bleef ze thuis. En Pier zet deze keer alleen nog aan naar het zwembad. Mooi de nieuwe badtas. Bij de ingang van het zwembad stiet de badmeester helemaal op te wachten. Die Pier. Wat best let, jongen. En waar is Marieke? Marieke is ziek. Die komt van een beetje net. Dat is spietig. Maar verklaar je me gauw, want de oordeel is al in het wetter. Als Pier even letter het klaaihokje uitkomt, zocht de badmeester verheerd op. Ik dacht even, daar komt Marieke dos nog aan. Wat had dit te betjutten, jongen? Waarom had je toch niet gewoon een zwembroekje net doen? Ik had de verkeerde tas meegenomen. Mijn eigen zit nog bij Marieke thuis, denk ik. Ja, en dan maar gauw onder het douchen en in het wetter. Dat is wel commentaar krijgen. Deed jou ook niet om? Ze toch maar. Ik kan hier lekker goed in zwemmen, toch? Daar is gelijk aan. Vind ik wel knap van daar, hè? Dat is dit worst. Als Pier jongen zijn bed laait, zit zijn mem nog even bij hem. Het is mijn schuld, hè, dat alles zo gong is. Zo had ik net maar die tas omkom weer, dan wie dit al hier net gebeurd nou. Hé, wat stom net. Och, het hindert niet. Ik ga nou mijn naam er duidelijk op zetten. Ga ze die er bottom uitlaken, jongen? Ja, vanzelfs. Alle jaren. Maar ik mag ze zelfs echt bottom leidje. En doe wie het leuk. Doe haar ze mij er net meer mee plegen. We halen er maar willen aan. Ik vind dat knap van die Pier, hartstikke knap. Nou maar lekker koesen. Sliep maar lekker. Ontmoen. Dag jongen. De Beppe. Dit is mijn leven, Beppe. Ze wennen in de stad. En als we bij Beppe binnen, mag ik springen op haar bed. Dit is mijn leven, Beppe. Ze wennen in de stad. En als wij bij Beppe binnen, mag ik springen op haar bed. Mag ik springen op haar bed. Dit is mijn leven, Beppe. Ze wennen in de stad. En als wij bij Beppe binnen, mag ik springen op haar bed. Mag ik springen op haar bed. Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.